Ja, zeg het eens. Bovenaan ligt vol met ballen. Onderaan volledig vol met korven. Wat kleiner materiaal voor te spelen. Stoelen. Bankjes voor de reservespelers. 2 tafels hebben we hier staan voor de wedstrijdformulieren. We hebben een kast die plat ligt omdat ze niet recht kan. Daaronder, Wat zit er in de kast? in de kast zit materiaal. Ja. Er zitten nog t-shirts in, Ja, ja. raketten en van alles. Een beachflag zit daarin. We hebben onze vuilbak hier voor ons als we wat verkopen. Onze lintjes daarboven en de 2 planken die komen vol te liggen met palen van minstens 3 meter, 3,5 meter is het, 3,5 meter. En dus onderaan hebben we allemaal de veldplaten. Achteraan hebben we een frigo, dat is voor ons beachmateriaal. En er zijn nog hula hoops, nog extra korven van achter. Wat stoelen nog en een tent. Een zit tent erin. en uw ballen eigenlijk En, dan ook nog, hè? Ja. Ja, ja.